Hartstikke leuk als just naar de Friese vlogger. Hast het misschien wel jet, de F34, de opvolger van de F16. Die zul je goed omkomen. In Ljouwert. Geweldig. Zul je wel op en neer, maar even verder kijken. Nou, valt geen, hè? Ja, ik zie wel wat, ja. Ja? Ja, goed. Ja. Vind je het beste plak om te staan dan net? Ja, Ja? ik had er eigenlijk geen idee van. Ja. Ik weet ook niet precies wat erbij komt en hoe en wat. Ah, die landen met een land die in Marsum, hè, bij Marsum, hè? Die land je net? Nee, hij landt altijd in de wien op, hè? Ja, en wezen moest in Marsum wezen, hè, op een heuvel. Wat zei je zo? Ze bellen je en dan naar Italië daar van up omheen en dan iedereen je zaak. Maar stil je nou wel goed dan? Net? Nee, dat zit je dat goed. Maar waar ben je op mijn oormeester dan? Die ben al verkeerd. Hij maakt een trosstraat, deze kant uit. Oké. Een flyby. Dus zucht hem je wel. Oh, dat is net heel Maar hij landt je net. 18, ja. Ja, hij doet het nog goed, Ja, maar- oude beestje. Moet je ook niet wegdoen. Wat hebben u van type? Oh, dat is ook niet zo'n hele jongen. hè? Ja, die zijn goed hoor. Het is een beetje show-off van de camera's. Waar gaat de beste? Nee, nee. Oh, ja, zo kijk een camera. Hè? Dit wordt een beetje een goeie in die je gaat net. Tegenwoordig die moderne technieken allemaal. Ja, Kijk maar even voor je twee beelden Of op wilt de u mij iets televisie, hoor. vragen of iets dergelijks? Nee toch? jawel. Nou, zegt u Ja, ik maar. denk, is deze camera nou een beetje geschikt? Alright, mijn naam is Gunther Meijer uit Stiens. Ja. En ik word steeds uitgenodigd, ik weet wat het vliegleven is. Ik ben dus groot geworden op de vliegkampschip Karel Doorman met Prins Bernhard. Dan zat ik bij de staf naar West-Indië. En van daaruit later ging ik naar Nieuw-Guinea met diverse verschillende vliegtuigen. Japan, China, Korea en ik weet het allemaal niet. Maar ik heb al heel wat vliegreisjes meegemaakt. U was zelf piloot? Ik ben gewoon een jonge Gunther Meijer. Ik heb hier ook nog gediend. Ja, hier in Leeuwarden. Hier. Ja, Leeuwarden ook Dus nog een u tijdje. kent het wel een beetje daar, zou ik maar zeggen. Ja, ik word steeds uitgenodigd, ik heb een pasje. Maar waarom bent u nu niet uitgenodigd dan? Nee, ik had een uitnodiging, maar ik ga boodschappen doen, zei ik. Nee, dan ga ik even kijken en dan ga ik weer weg. Nu klinkt het een beetje net alsof u In Maastricht. het doen van boodschappen belangrijker vindt dan om te kijken waar Ja, de... dat is, we zien ze straks iedere dag als het een beetje wil. Maar ik heb het allerlaatste gediend bij de internationale militaire Wierm en Moddergat. En dan zie je aangevreden was voor mij. Ja. In een beschuitblik. En dan dikke touwen, dat waren dan de zogenaamde. Ik zeg al. En, Oh, daar gaat wat hoor, daar gaat wat. We moeten er niet... Als je... Ik heb het allerlaatste gediend bij de internationale militaire politie. Daar heb ik 5 nationaliteiten. Dus je moet de talenknoppel hebben, dat heb ik gelukkig. Oh, oké, u spreekt heel veel taal. Geweldig. Ja, daar staat het. Hey, je vliegtuig de F-35 landt aan de kant van Jelsom. Zowel van het Jelsom als Marsum is de F-35 goed te zien. Wil je verplaatsen? Ja. Zo? Nou, dat is toch fantastisch dit? Dan hebben wij geluk. Want ze stonden allemaal bij Marsum. Daar was de verwachting dat ze daar zouden komen. We waren hier al om 6:30, dus ja, we hebben geluk. Het is niet anders. Dit is heel veel bijzonder materiaal. Dit materiaal hak ik net jongen. Ik zal helemaal heel lange lenzen en et cetera. Maar dit is een heel dingetje dit. Ja, een Wat is dit? 360 camera. Een 360 camera. Ja. Alsof je er zelf bij bent, hè? Dan je kunt die beelden zo op YouTube uploaden en dan is het gewoon alsof je er zelf bij bent. Je kunt omhoog, omlaag. Vooral mensen die, oh kijk, daar komt het al aan. Oh, bliksem. Nou, dat wil ik in de gaten houden. Dit is geen JSF. Nee, die moet nog komen. Dat is, dat zie je ook wel, een puntig ding. Dit zijn die oude F-16's, veel ronder en zo. Hoi, je bent echt een vliegtuigspotter zo net. Dat is je een ollie doen. Je bent echt een vliegtuigs... Nee? niet even. Ja, hè? Ja. Oké, maar dat is wel echt een mooi cameraatje bij je, hè? daarom. Maar nu probeer jij het dan. Ja, nou, als het klaar is, dan JSF erop en net. Ik heb het hut. Ik heb veel te hut. Ja? Kun je het bij horen? Nee, nou dan best aan het inzoomen en dan was het best met een kwijt en dan was het muziek liggen.
mooie show hebben ze ervan gemaakt. Ja, vond ik ook. Geslaagde middag denk ik wel. Voor iedereen die hier is gekomen. Ja, nu is het in de Rijsstraat weer zo staan om weg te komen voor de meesten hier denk ik. Ja, leuke jongens naar de Friese vlogger. Dan toen omheen, als het een mooi filmpje vond, abonneer die en druk even op het beltje, zodat je altijd een melding krijgt als er een nieuwe video is. Heel handig. Geweldig.